De lokale media-instelling Cyrus kent een businessclub. De leden van deze club zijn bedrijven en instellingen die de omroep een warm hart toedragen en daarom financieel steunen. Afgelopen woensdag vond de jaarlijkse Cyrus Business Club bijeenkomst plaats in Huize Witven in Zomeren. Nadat Cyrus-voorzitter Harry Reinders en penningmeester Willy van Happen tekst en uitleg hadden gegeven over het reilen en zeilen van Cyrus, verzorgde Riet van den Broek van Land van Horne een lezing over de stand van zaken en de toekomst van de zorg in Huize Witven, Egelshoeve en de andere zorgcentra van Land van Horne. Harry Reinders, voorzitter van Cyrus. We zijn hier op de Cyrus Netwerk Lunch. Ja, de Business Club bijeenkomst, dat doen jullie één keer per jaar? Ja, wij doen dat één keer per jaar om inderdaad, zoals je net zegt, ook te netwerken, de bedrijven bij elkaar te brengen. Maar ook om onze gang van zaken in het afgelopen jaar eens even te bespreken. En daarbij een doorkijkje naar de toekomst toe. En ook af en toe is het misschien nodig om wat zorgen te delen met mensen. En eens kijken of er nog wat meer los kan komen op een bepaalde manier. Cyrus heeft het hard nodig. Mediacentrum De Peel. De samenwerking met het advies van Van Montvoort en Van Dijk hebben we kunnen realiseren. We zijn op initiatief van Cyrus met de andere omroepen gaan praten. Eerst met alle omroepen in De Peel, maar uiteindelijk is Laarbeek afgevallen omdat die toch de ontwikkelingen wat te snel vond gaan. En ook min of meer een verlies van eigen identiteit zagen komen en dat vonden ze te erg. Ja, nou zijn we niet in de Cyrus studio, zoals je misschien zou denken, maar we zijn op te gast. We zijn te gast hier in Huize Witven in Zomeren. Land van Horne heeft ons uitgenodigd, maar in de Egelshoeve konden we niet terecht rond het middaguur. Want dan gooien we de organisatie daar te veel over. Maar hier was een perfecte locatie en ook een uitstekende locatie, omdat de meesten hier nog nooit geweest zijn en anders ook nooit hier zouden komen. Hè? Wat betekent de Cyrus Business Club voor Cyrus? Ik ben begonnen met te vertellen dat de Cyrus Business Club het best draaiende onderdeel van Cyrus is. We hebben dit jaar weer 5 nieuwe leden kunnen verwelkomen. En we zitten nu op een aantal van 45. Nou, eigenlijk is het riant in deze crisistijd om zoveel leden te hebben die een behoorlijke financiële prestatie doen. Puur uit sympathie voor Cyrus. Want in feite is het een schijntje van wat wij ervoor teruggeven. Riet van den Broek, sectordirecteur hier bij het Land van Horne. Wij zijn vandaag hier te gast met de Cyrus Business Club. Ja, was dat voor jullie een logische keuze om ons uit te nodigen? Nou, in principe in eerste instantie niet. Maar wij dachten van, er zijn zoveel bedrijven en de bekendheid van Land van Horne is nog erg mager in Asten en Zomeren. En het kwam het eigenlijk spontaan in me op toen ik Gemma Koma hier zag van, dan laat het bij ons eens komen dat zo gezien wat wij daadwerkelijk als maatschappelijke onderneming hier te bieden hebben. Ja, want jullie zijn er misschien wat minder bekend, maar zijn wel aanwezig in vooral Zomeren. We zijn vooral ook in Zomeren aanwezig. Voor de rest van de gemeente alleen ook nog in Kranendonk in het Brabantse. Maar voor het overgrote deel zitten onze huizen toch allemaal gehuisvest in Midden-Limburg. Dus wij zijn als zorgorganisatie er ook een stuk meer risicodragend in. We zijn ook meer bezig om extra morale zorg te bieden. Om de cliënten die eigenlijk wel een integratie zouden nodig hebben of wel gekregen hebben, om die zorg thuis te brengen. Dan zijn we bijna het einde van deze netwerklunch. Heeft u veel mensen kunnen spreken? Wat zijn de reacties? Ja, ik moet zeggen dat de mensen heel erg verrast zijn dat we toch zo'n grote organisatie zijn en dat we ook zo ons onderscheiden in de markt ten opzichte van andere zorgaanbieders met betrekking tot onze waarden, ethiek en ook de wijze waarop wij bouwen momenteel voor onze ouderen. Dus dat zijn allemaal pluspunten die we hier ook voor het voetlicht hebben kunnen brengen. En dan zijn de meeste mensen daar toch wel heel erg in verrast. En ook de sfeer hier kunnen proeven van de gastvrijheid. En dat is toch wel heel belangrijk.